Ja, ik ben echt een beetje verslaafd aan wol. Het is een prachtig natuurmateriaal en ja, die kleuren die zijn helemaal geweldig. Is het dan maar gewoon grijs en bruin? Grijs en bruin, ja. Nee, dit is echt heel mooi. Dit is zo mooi. Het is dus grijs. Dit is een grijs, de grijze tesselaar. En toch de zinnen, krijg je die beige kleur erin. Dat wordt eigenlijk door de zinnen gebeurd dat. Ze zijn zo'n soort verschillende soorten en mooie kleuren en verschillende structuren met al je bureaus van de wol. En ja, daar verbaas je steeds zo dat dat zo mooi is wat zo'n beest altijd je weer levert. Met dank aan het schaap. Hè? Dat het beest dat altijd je samen bij jou houdt. Dat is toch helemaal geweldig? Tenminste, ja, daar geniet ik erg van. Ik maak je skip. Waarom? Ja, waarom? Ja, het is me eigenlijk gekomen. Het is gebeurd. Het gebeurde niet eens, zeg maar. En dat ik dan, ja, en ik ben eigenlijk wel heel erg, ja, blij van het materiaal, van de wol. Prachtig mooi materiaal. En ja, het komt van het skip. En ja, toen kwam er een skip, ik heb het een keer leerd vernieuwen. En op een gegeven moment toen heb ik dat verder dus ontwikkeld. En ja, nu ben ik eigenlijk wat bedrijfsmatig bezig. En dan word je ook maar rijk? Ik heb de schaapjes nog net op het droge. Ik denk net dat het zo veel komt. Nee? Het is leuk, maar handwerk dat ken dus nooit. Nee, het is veel te arbeidsintensief. Ja, het kost veel te volle tijd. En ja, ik ben vrij precies en het moet een mooi product wezen. En ja, tijd vind ik dan net zo belangrijk op zich. Nee. Maar waarom doe je het dan toch? Ja, verslaafd of zo misschien wel. Het materiaal is eigenlijk, ja, iedere keer geniet ik daarvan, van het materiaal.